De gemeente Zuidwest-Friesland zei dat er geen yield meer is voor een passantenhaven in Balzert. Ik het skipshoes van de Wettersportvereniging zou daarbij aanpakt worden. De Wettersportvereniging in Balzert leidt hem er net bij del. Burgemeester Kronen van Ljouwert is een van de 12 burgemeesters die een brief ondertekenen hebben over het aanpakken van yield van criminelen. Die zonnen jaarlijks meer dan 9 miljard euro verdienen met drugs, wapen en mensenhandel. De burgemeesters willen dat er yield uitlutsen wordt van lokale en regionale aanpakteams. Bij een controle op de Oorsludiek had de politie juist de verskate mensen aangehouden. 5 auto's in beslag namen en tientallen boetes uitskreun. Eén persoon hier nog voor €21.000 aan boetes hier bestaan. Ik is een man oppakt voor verbeen wapenbezit. Hij hier een mes in de auto. Medewerkers van Zorggroep Noorderbreedte worden intimidiëren op de werkvlier. Dat blijkt uit een onderzoek onder de medewerkers. Ze vinden het afstand tussen de directie en de werkvlier te grut en maakt ze haar zorgen over de kwaliteit van de zorg. Jong komen ze op een bui. Vannacht klart het op en het wordt zo'n 10 graden. Morgen eerst zinnen, let er op een bewolking. Het wordt morgen zo'n 20 graden.